Ik ben Jean-Pierre van Lemmers, de platenbaas van Limburg. En dit is mijn platenkast van 2020. Pilkington United. Medisch maandverband, ja. Vingerverf, bloedbad, jaren kaart kaaien. Twee blanke mannen die denken dat ze hiphop kunnen maken. Alsof 2020 nog niet erg genoeg was. Never nooit, sell-out, dit is hoe we zijn, G. Jullie blijven krabbelen in de rap, grappers wij niet. Zijn ze goed? Nee. Zijn ze origineel? Nee. Maar door de reclasseringsdienst van de gevangenis Hasselt kan ik vuurs veel subsidie trekken op die mannen. Hè. Ziet je die BMW buiten staan? Dat is door half verlopen busiepas. Die mannen snappen de ironie niet. Kijk omhoog en zie ons daar staan. Pilkington, twee nozems in de lood. Pilkington, overtuigd. Die mannen hebben een EP Barakstad 3 weken voor de lockdown uitgebracht. Geniale marketingstrategie. Nu moeten die nooit bewijzen dat die dat niveau van die plaat live niet kunnen halen. Linda, waar is mijn alumneur? Hoezo op de grond voor mijn voeten kijkt waar een neus is? Ah ja, hier liggen. Linda, dat is mijn blauwe. Ik wil mijn gele aansteker. Mijn gele. Blauw is de kleur van de duivel. Staat direct, valt die op. Staat direct, valt die op.